Goedenavond, beste mensen. Als we gaan een plaatsje zoeken, dan kunnen we zo meteen gaan beginnen met ons programma voor vanavond. Beste mensen, als voorzitter van de kerklees heb ik ook hier een namens de STV-verenigingen, terwijl de Oelus, de Boerenraad en de kerklees allemaal van harte welkom te heten hier op Stijl. Waar we vanavond samen met ons vrienden van de Beerpiep en de Kleikrappers en met onze eigen burgemeester, de heer Vissers, voor de laatste keer in een zelfstandig regelen de vastelovend zullen incheaten. En dat alles onder het motto, de kop is de raaf. Een motto dat ik hier alleen in de figuurlijke zin had opgelakt, maar helaas zal dit motto vanaf 1 januari ook letterlijk voor ons gaan gelden. Daar namelijk geeft officieel de kop van onze zelfstandige gemeente tegen de af. En zullen we weer opgeslokt in een goede gemeente Venlo. Wat dit voor onze Stijlse en Heerse vastelovensspielers zal brengen, dat kunnen we op dit moment nog niet u voorzien. En het is dan ook nog te vroeg om door u te oordelen. Maar toch hebben we voor de zekerheid ook het college van BNW ontvangen opgenodigd, zodat zij zich dadelijk bij het aanzoek van de Stijlerkeertel gericht alvast een goed beeld kunnen gaan vormen van wat er mogelijk te wachten staat bij ons volgende rechtszitting. Want mochten ze in Venlo per ongeluk op gekke ideeën komen, dan zullen die ideeën bij de volgende Stijler rechtszitting naar voren weer gehaald. En zal ons eigen Stijlerse motto gaan gelden, de keertel in. En dan kunnen ze in Venlo schrijven wat ze willen, maar erin gaan ze dan. Voor de rest van vanavond wil ik me echter richten op de figuurlijke betekenis. Maar onze gezagenstart van de nieuwe eeuw, onder het motto een nieuw begin, hebben wij met een gerust hart kunnen concluderen dat de kop er vanavond is. En dat we verder kunnen gewoon bouwen aan de eigen identiteit van onze Steegelse vastelovend. Ook voor vanavond is de kop er vanavond en we zullen vanavond dan ook gaan voortzetten met de rest van ons programma. Te beginnen met het inschieten van de vastelovend door het laten klinken van 11 kanonschuit. Aansluitend zal een Stijlers keertelgericht rechtspreken wat grond is en daarna de presentatie van ons nieuwe Steegelse vastelovend CD in zaal Vriendenkring. Mag ik dan voor Huub Verstappen van de Loelens verzoeken om het eerste schot te lossen en dan de aansluitend de rest erachteraan te gaan. Als de stokken meegeeft, de oren dicht houdt, knalt behoorlijk. Oren dicht houden buik. Als de stokken meegeeft, de oren dicht houdt. Oren dicht. De mensen die de zeurkelast hebben, die zoeken zich een plek staan. In de tussentijd kan ik verder gewoon het woord verder mot gaan. Want nu het vastelovenseizoen voor Tegelen, Stijl en de Hei officieel geopend is, kunnen we gewoon beginnen met ons Stijler keertelgericht. Maar voor ik daar naar overga, wil ik toch nog een aantal mensen en groepen persoonlijk verwelkomen. En daarmee wil ik natuurlijk beginnen met ons eigen Tegelse college van burgemeester en wethouders, die vanavond voor de laatste keer in die functie ook vertegenwoordigd zien. En dat is dan bij monden van burgemeester Vissers zelf. Burgemeester Vissers, voor jou van harte welkom bij ons keertelgericht. Ook het Venlose college hadden we ook genodigd en ik wil ook u weer van harte welkom heten. En ze zijn vanavond hier vertegenwoordigd door wethouder Jansen en wethouder Aerts. Oké, van harte welkom. En ik hoop dat je vanavond een goed bericht van kunnen achterlaten dat ze weten wat hier gebeurt. En een bijzonder woord van welkom wil ik ook richten op de aanvaardiging van de BCL.
die hier zien onder voorzitterschap van de heer Zaaier, voorzitter van de afdeling Noord. Oké, van harte welkom op ons keertergerecht. En doorvie in de verlengde ook de carnavaloof bij Oetstek, de heer Fransen, oké, van harte welkom. En doorvie, als ik toch in de vastelovensweertje zit, moet ik niet weglaten. Dat is een Duitse vrienden die vandaag voor de eerste keer in het stijl komen. De theaterverein, Erholung Overveld, Oebrugge, die hier zien met de Elverraad. Oké, van harte welkom. Verder wil ik van harte welkom heten onze bescherming de heer Van Heijen, hier in de bestuur zit de heer Evers en al onze overige geduurlijken. Maar in het bijzonder mevrouw Jacobs. Inga van Weilen, officier van justitie van de Steilerkeertergerecht, of beter bekend onder de naam De Plekker. Oké, van harte welkom. Ook wil ik nogmaals welkom heten onze vrienden van de BRP en natuurlijk ook onze vrienden van de Kleitrappers. En als laatste, want die moet ik zeer zeker niet vergeten, dat zien onze zusterverenigingen. Te weten van de samenwerkende tegenvasteloze gezelschappen van VG de Oelers onder leiding van Volks Buurt Verstappen en vasteloosvereniging De Boerenbrood onder leiding van boerenvader Wilbert Hendricks. Oké, van harte welkom op deze voorstelling onder Skeertergerecht. Wat het wordt gezegd zien, als u binnen de FTV tot die oerwagen komen, hadden we dit festijn vanochtend niet kunnen haaien en door ook onze dank naar die vereniging toe. Maar ik denk dat je lang zat geproot hebt en je zit niet op weg te wachten voor een keertergerecht. Ik wil dan ook de buurt vrij maken en ik aandacht volgen voor het Hooggerechtshof van de Steiler Duvels. Goedenavond, dames en heren. Ik zou de parketwachter erachteraan willen vragen voor die mensen een klein beetje door te schuiven. Hij is naar plaats af. Dan kan je door de deur toe maken. Want het toch een beetje. Als je nou eens allemaal gaat zitten, dan gaan wij stoppen. Nou, dan gaan we toch maar zitten. Dan heb ik een schuur. Eindelijk is het dan zoiets dat wij de Steilerrichters kunnen beginnen aan een keertergerecht, waarin wij door middel van het aanpakken van een paar fouten uit de afgelopen eeuw willen proberen terug te komen in de 21e eeuw. Waarom zo laat in het jaar, zult je je gaan vragen. En waarom terugkomen? Waren we dan weg geweest? Dat niet. Maar we hadden een afgelopen vastelovend in Miert al een keertergerecht willen haaien. Maar door een stom fout van onze openbare aanklager, met die twee linkse hen, zijn wij alle zaken kwijt geworden. Zoals je zeker nog wel weet, zijn wij in 1998 overgegaan op het moderne medium internet. En de openbare aanklager, met ons grifiertje, hebben alles aaien en nieuwe zaken in de computer gezet. Tenminste, dat dachten wij. Maar wat was er gebeurd? Die twee handigen hebben de rood uit de computer gehaald. Om een hele hoop papieren erin te duwen. Wij
wie wij toen met een nieuwe kerkgericht wilden beginnen, waren we alles kwijt. We dachten eerst nog dat het een millenniumprobleem was, want toch hebben ze ons het vorig jaar toch nog flink bang meegemaakt. Maar wie bleek dat Nemen zijn probleem had, toen hadden wij een megaprobleem. En gans jaar hebben die twee alle zaken nog eens nagelopen. En toen hebben wij ontdekt dat er openbare aanklager de afgelopen eeuw en een hoop dingen vergeten was om voor de rechtbank te horen. Dat willen we nog eens even rechtzetten. Want een steiler kerkgericht zet alles recht wat krom is. Al duurt dat nog eens 111 keer 11 jaar zoals in de Tegelse krant stikt. Je zou vanavond een spiegel voorgehaaid werden waarin je kan zien wat de afgelopen jaar fout is gegaan. En wordt je allemaal schuld aan zien. Overigens hebben we het Transnieuws ontdekt. Uit Amerika. Dat is een publieke jury. Die zullen als het nodig is ons helpen het vonnis uit te spreken. Maar als ik die door zo ziet staan, dan zal er wel niet nodig zijn. Meneer de openbare aanklager. Ja, wat is de eerste zaak? Oh, de eerste zaak is die zaak waarmee het kerkgericht is opgericht. Het bankroet van de bank van Wolters van Dierling in Venlo. Heel veel mensen op steel kwamen toen in een armoede terecht. En daarom moeten we doormaals mee beginnen. Protest! Protest! Wie zou je gaan aan je kuur uit de beek halen, maar nieuwe zaken voor het gericht brengen? De van Wolters ligt al lang honger op de ruurster van de ketel. Helemaal opgebeurd. En veel bloem. Bloem. De eerste nekse vrouw, die ligt er bovenop. Maar meneer de officier, dat is u toch ook, hè? Zijn we net bezig, beginnen jullie voor seks te wazelen. Alsof toch de afgelopen eeuw nog niet genoeg over te doen is geweest. Nee. De advocaat bedoelt dat de kneuk en de as bovenop één liggen. Die ketel is nog nooit zo gemaakt, maar ze weten. De advocaat die heeft gelijk. Voor de eerste keer. Niet de zaak Wolters, maar de directe aanleiding van dat bankroet. Dat willen we hier voor de rechtbank brengen. Het stouwmachine. De opkomst van de industrialisatie, waar we in Tegelen nog altijd zo gruwels op zien, heeft in die tijd voor heel veel mensen hier in Tegelen alleen maar ellende gebracht. En armoede. En nu nog verergerd van de werkelozen. Ja, dat zeg je wel. Maar die willen gaan niet werken. Nou laten we zo praten, ja. Is zo'n vuur om als eerste in de ketel te gooien en een fabrieksdirecteur. Die alleen maar doet aan meer productie, en meer geld, en niet aan een arbeider, die wie langer wie meer, hier, en dommer werk moest gaan doen. Mensen werden vervangen door robotten en computers. Dat is een goed idee. Duvels, breng mij eens de directeur hierop. Zodat wij allemaal kunnen zien wie die eruit zoeken in 1900 en nu. Nou, duvels. Ja, daar komen ze nou in. Ik vuur er het af van je. Voorzichtig, joh, madam. Wie wil hem nog hebben? Zo mensen. Nou, kijk eens heen. Dat is nou een fabrieksdirecteur uit 1900. Zo'n confectiepakje is aan, jong. Dat zal zo nog wel kunnen luisteren. Of niet, jong? En met mij heb ik het hier. Aangenaam. Ik ben Keel van de Noord, voor Lomans Beschrijkam en de Mender. Nou. Een deftige naam voor iemand die niet zo fijn voor heeft gehad met de mensen vroeger. Advocaat, is toch nog zin voor zo iemand te verdedigen? Jawel. Ik vind dat is toch geen een afspraak nodig heeft.
Ik vind dat wij iets te snel oordelen over deze mens. Hij heeft ook goede dingen gedaan. Hij heeft ons toch ook later in de eeuw welvaart gebracht. Juist. En een goeie belachte boterham. Juist, Oh, dat is het al. oh, ik heb nu een goede boterham, ja. Met pindakjes. Dan wil zo later zeker officier worden, of nee, jongske? Oh, aan tafel. Oh, wacht eens even, wacht eens even. Hallo, binnen laat blijven, hè. Hij heeft er ook voor gezorgd dat de 20e eeuw in de geschiedenis zal worden opgenomen als de eeuw van de welvaart. Oh, maar nu toch niet te zwetsen. Kijk in een tekst, dan zie je wat er vanavond nog allemaal doen, dat er fout is gegaan de afgelopen eeuw. En trouwens, ik vind dat op die publieke jury erg veel van die mensen zitten die ook van die dikke sigaren roken. Als dat maar goed gaat met die vergoeding. Maak ik maar niet bang. Die heb ik zelf uitgezocht. Ja, dat bedoel ik. En die staan hier al van 6 uur af te wachten dat ze hun oordeel kunnen vellen. Het de verdachte misschien nog gaat te zeggen over zijn vergriep tegen de arbeider. Anders laten we het recht spreken. Ik kan het er ook niks aan doen. Wij waren vroeger in de tijd heel goed katholieken. En we luisterden heel goed naar meneer Bestoer. En meneer Bestoer die zei, hij geeft arm, dan hij je wezen dom. Oh, maar dat is de zaak toch moeilijk aan een vaste vriend. Meneer Pastoor, die heeft nooit zoiets gezegd. Toen dreigt de zaak om. Nee. Jawel, geen was het iets zei. Als geen stond, dan ga je wezen aan. Nee, Dat is niet zo. volgens mij waren ze anders. Had je ze braaf, dan had je wezen erm. Iets anders, maar wel hetzelfde. Of waar het dat we zo warm moesten haaien. Maar dat maakt er ook niks meer uit. Hij zit behuurlijk fout. En dat gaan we nog rechtzetten. Dames en heren van de jury. Heb geen voorzitter of immers geen woord wil doen? Wat vind je ervan? Is deze directeur schuldig of onschuldig aan de verdrijf van veel arbeiders? Toen en nou nog altijd. Wat is een oordeel? Onschuldig. Laat die be... Ze komen er niet gaan zoet. Ze komen... Nee, een vriendje van een vriendje van Michel. Nee, Doe zo wel de hersenen zakken, dat heb ik toch gezegd. Of we nog gaan hebben, dat bepaal ik. Eens even kijken. Nee. Laat dan vrouw justitie maar de doorslag geven. Moet ik ook het geven? Maar zeker voor Lucifer. Geef geen maar de doorslag. Tegen uw vrouw en justitie al wel. Ik zeg, de Kamer! Nou, dames en heren, ik wil het met Forse Lucifer en Teugels, smeed hem te ketelen en burry doet op het bot. Dat willen we dan maar hebben. is er weg? Oh, we hoeven er niet op te maken. Oh, de brandstoot. Het brandstoot, meneer de officier. Jongens, sorry best, want de mensen hebben een kaart. Stookluisafleiding. Je moet goed ruiken. De mensen moeten even veulen wat het is als ze in de keer gegooid wordt. Is het al op? Wordt dit waar? Dan gaan we verder. En op de eerste plaats van het motto van de aankomende tegen de vasteloven, doe het budget weg. De kop is straf. Nu kunnen we verder gaan. De kopdraaf, de kopdraaf. Wat is dat voor een onzin?
We zien toch van het keertelgericht, die wereld de verdachte is toch opgestoken en niet onder zo'n jullie zo'n mensgelag. Nee, zo bedoel ik dat ook wel niet. Dat was de eerste zaak. En dan vraag ik aan de openbare aanklager, wat is de tweede zaak? En dat mocht je dan ook zeggen. Deze zaak hadden we de afgelopen eeuw zelf al eerder moeten behandelen, maar iedereen vond dat we ons niet met politiek moesten bezighouden en al daar niet met smerige politiek. Zodoende dat deze mensen tot nacht toe de dans op het vuur zien ontlopen, maar deze kans kreeg ik met 2 handen aan om dat recht te zetten. En als me dat lukt, dan krijgen die burgemeester schreien, nog van de beuken in het zumpen. Meneer de openbare aanklager. Jawel. Ik vind dat je erg veel Venlose woorden in een tekst hebt zitten. Wie kunt dat? En trouwens, op het gemeentehuis met die sleuteloverdracht in februari, toen zouden er ook al zo'n hoop Venlose woorden in hun speech. Wat is dat toch allemaal? Oh, maar dat was toen dan de televisie en ik dacht dat het ook in Venlo uitgezonden zou worden. Maar gelukkig is dat gar niet in beeld gekomen. Trouwens, volgens mij zien er vanavond ook veel Venloneren hier, want met die naderende herindeling beginnen die toch wel de knijp te krieken voor wat er op de afkomt. Want van het Steiner ketelgericht, daar hebben die wel veel van gehuurd, maar nog nooit niks van gezien, want die hadden met dinsdag al die boerenbroelen. Dus ik dacht, laat ik het nou vertalen, want anders snappen ze er niks van. Dat vind ik nou onzin. Als die bij stijl willen komen, dan moeten ze zich maar de taal leren. Daar hebben ze recht. Aanslag. Officier. Dat wil ik wel niet meer horen, hè. Wordt het even kwijt. Maar meneer de openbare aanklager, ik dacht dat je de mensen heen tegen en stijl al wordt laten wennen aan dat Venlo's. Maar ik hoef er niet aan te wennen. Want de horeca in tegen en stijl, die hanteerde toch een lange stadse prijzen. Maar gang verder meneer de openbare aanklager. Maar de waarde op zijn stijlers, hè, jong. Oh ja, ja, nee, is goed. Ik vroeg de duvels heel voor de rechtbank te willen brengen en een dictator. Wat? Een dikke pater? Nee, en een dictator. En welke dat maakt niks goed, want er waren er daarna afgelopen nieuw genoeg. Breng er maar een. Dan is me niet wat ze nog zeven de naast zo naartoe zijn. Heb jij de hele voorbereiding al een keer aan gedaan, meneer de griffier? Nee, ik moet je gewoon niet verrassen. Waar is al? Op de fiets. Wat op de fiets? Met de fiets. Wat niet is de fiets van mijn oma. Zet hij maar op de buurt. Wat is dat? Een fiets. Zo, manke. Toen ben je afgelopen hier behuurlijk de kier gegaan, hè? Wij zullen dich nog eens de kier laten gaan in de ketel. Maar eerst hebben wij een advocaat naar geboord om de kier te gaan. Maar volgens mij is dat wel voor de laatste keer. Het is toch een groot schandaal. Dat is even dat gerecht stond. Ik, die altijd voor volk en vaderland heb gevochten. En altijd waren er een hele hoop mensen met me eens. En dan komt mij zo'n platte landsrijkbank. En tegen mij, de kier te gaan. Maar als er eindelijk de kier gaat, dan ben ik dat. En durf ik al gar niet tegen te spreken. Want dan weer echt gewoon.
als de weer eindig giftig wordt, hè, dan ben ik dat wel. Plattelandsrijkbank. Kan ze die moe niet haaien? En ik wil dit ook eigenlijk gaan niet verdedigen. Zo hebben we het al. Luister nog eens goed op meneer de officier, jongske. Toen heeft ze genoeg gecommandeerd en mensen dus stupen op het lief gejaagd. Ik vraag ons in de academie wat die ervan weggen. Duvels, groeien de ketel in. En laat de vis maar staan. We straks de mensen die op vriendenkring gelopen. Trouwens, hou hem vast. Dat hem als roest wordt. Trouwens, hoe kan ik nog het recht zetten? Wat er een aard collega van mij overkomen is. Die had een rechtszaak in Pruisens. En tijdens die zitting hebben ze de fiets gekloopt. Wie die bij de plaatselijke politie aangifte deed, zei de politie, wat kan ik voor ze doen? Daarop zei mijn aard collega, over wat de prikker genoemd, op zijn beste Duits, luisteren ze maar even, ja. Ze hebben me de fiets gestolen. Fiets gestolen? De fiets gestolen, zei de politist. Aha, zei hij. Iedereen is dat raad gestolen. Waarop de prikker giftig worden zei, nee knuppel, geen raad, maar de ganse fiets. Zeg je, Kapel, dat is wel leuk, maar we zitten hier niet op een duivelzitting, maar op een rechtszitting, hè. Dus daar hoeft echt geen toets bij. Maar we hebben lang zat gezwegeld. Wat ik net heb gezegd, dat je door. Het vol is Ruud, de ketel in met hem. En heel vlot. Zorg dat hij er nooit meer goed komt. Doe je maar. Volgens Lucifer, lukt het? Hij heeft de handen moeilijk. Dus het zal wel gebeurd zijn. Wat? Waar is er de afgelopen 100 jaar nog meer fout gegaan, meneer de openbare aanklager? U doet dit wel, meneer. Toch, dan moet je gewoon eens in een keer. Moet me niet doorrapen. Je kan beter vragen wat er goed is gegaan. Enfin, wat echt fout is gegaan, daar kennen er zich hier op dit plein een hielenhoop zelf aanschrijven. Dat is namelijk de jeugd. De jeugd uit de 60er jaren. De nozems en de hippies. Toen hadden ze een grote moord en nu nog altijd. Je zult ik zelf wel bedoelen, want je komt er ook in die. Meneer de griffier, dat hoef ik me niet om wat te zeggen. Ik was in die tijd altijd braaf. Ik was zelfs missenieler bij de zusters in het veld. Ja, maar dat wil gaan niks zeggen. Want dat waren ik ook. Maar gelijk heb je wel, meneer de openbare aanklager. Want er waren er in tegen en stijl genoeg van die opgeschoten jongen die de eigen mensen maar behuurlijk lastig maakten. Hupje Stapel. En die van de passiespeulen, die film op, Benny van Bong. Of die de laatste weken en zelfs vanmorgen nog in de krant sting, den Hugo van Wij. Laat maar eens kijken wat er van die jeugd terecht is gekomen. Nou, dan breng die nog eens ons maat in de keer. We willen zien wie we er ook zo gevrugen. Nou, volgens mij kennen ze nog geen vinger, hè? Die zien gaan lopen. Kansen blij zijn er vol van. Pakken moeten we hier. Oh, dat komt maar aan. Die zal wel ergens in de koffieshop liggen, of niet? Ze zien wel, ja. Och, dat is goed om goed. Och, wat er nog in toe. Och, hadden we die zaak nog over gesloten? Ja.
Kom ik niet zo veel? En eerst de rijden van het orkest en het instrument bezig. Wat, dat is een piep? Een piep, joh. Wiet. Daar staan ze dan. Hugo en Huubje. Ik zal maar tegen de helft van stapel lopen, hè, jongens. Dus geen ziet nou de jeugd die een voorbeeld had moeten geven aan Oskinger. Nou, dat heb je dan prachtig gedaan. De meeste kinderen vandaag zeggen, kijk maar zelf. Wie was toch vroeger in die 60er jaren? En er zitten er ook heel veel die de stikkie roken van de noos op zijn apen. Stelletje zeikers. Ai, zek. Fuck, man. Rustig aan, jongens. Ik ben ook jong geweest. Ik kan dat wel begrijpen. Er was in die tijd niks te beleven. En dan komt ze al gauw op gekke ideeën en zet zich aan tegen de samenleving en de maatschappij. God toch, God, man. Allemaal al de mankeswazen. Hey, wie hebben de jeugd? Wie hebben de toekomst? En wie maken ervan wat wij willen? En daar heb je niks mee te maken, Isaac. Rustig, ben maar rustig. Jongens, geen heeft de ketel niet in. Want als wij u in de ketel gooien, gooien we eigenlijk onszelf in de ketel. Fuck you. Die begrijpen niet wat ik bedoel. Ik vind toch dat er in die 60er jaren tegen die nozems opgetrooien had moeten worden. Wij hadden toen als ketelgerecht die in de ketel moeten flikkeren. Ja, op die taal is die gebroken. Geen zit het toen vergeten, meneer de openbare aanklager. Maar dat zullen we nog eens gauw recht trekken. Ik ben eens van oren tot de ketel. Maar voor het eerst in de historie van het ketelgericht mogen we aan de rang van de ketel vastzaaien. En straks, als iedereen weg is, groep je er maar weer uit. En we nog eens opnieuw te proberen. Wacht maar, als wij het voor het zeggen hebben, dan flikken we uit de ketel in. Nee, Wat, je piesman, wat piesman, duivel, spitsen er maar in. Ik zal er van de rang vergeten. En we zullen wel eens zien wat ons de toekomst brengt. Want met de jeugd in de pot in, met de toekomst in de ketel. En dan erin mensen. Alleen als het niet aan die skaat is. Zo heet als het maar kan, erin met hem. Daar hebben we, jongens. Je moet dat vast gaan doorspelen, want die kennen die jongens uit de 60er jaren, dat waren tijden. Die hersenen zoeken maar op. Ik wil al zeggen, genoeg is nog niet kisten door zo'n paar opgesoort rot, jongen. Wat hebben we vroeger toch altijd de moeite gehad met die jeugd, hè? Ja.
Op vandaag is dat ja niet meer zo. Die zitten de hele dag achter de computer. Met een genotsknappel in de hand. Maar meneer de officier, joystick hebben. Dat is het moderne. Ja, en dat is nu net waar ik het in de volgende zaak over wil hebben. Bugels, breng hem maar naar boven toe. De computer, die ons bijna aan de aanslag had gebracht. Wat hebben ze ons nog bang gemaakt? Natuurlijk door, met die millenniumbug. 27 miljard gulden hebben we uitgegeven om zogenaamd een klein diertje te vingen. Een virus. Wat? Een virus, hè? Nee, geen Russen. Een virus. Een foutje in de software. Wat heeft het weer erover met te maken? Ik ken alleen maar goed weer en rot weer, maar geen software. Volgens mij heeft iemand op de kabel gestolen. Ik kan wel huren dat je er geen verstand van hebt. Als er niks gedaan was, dan hadden de meeste computers het nou niet meer gedaan. En toen ging nou weer met die potlood te spelen. Ja, maar die Bill Gates en allemaal die computer, jongens, nou die hebben het een half jaar aan verdiend. Dat klopt. En sowieso. Dat met de computer overal op het werk en thuis, dat maakt het voor de mensen maar gar niet beter. Ze praten helemaal met een, maar ze e-mailen. Ze gaan niet meer gezellig winkelen, maar ze teleshoppen. Ze schrijven elkaar geen lief brieven meer, maar chatten. En als ze met elkaar herrien, dan duwen ze zich uit bij Ctrl-Alt-Delete. Maar officier, als wij die in de ketel smieten, dan bad het niet om op escape te duwen. Dan komen die niet nog goed. Nee, dat ben ik wel met de grens. In 1883 hebben ze daar inderdaad een groot virus voor gevonden. Vuur. Keihel brandend vuur. Dat duidt er toch allemaal niet toe. De computer is een zegen voor de mensheid. Iets nieuws voor de 21ste eeuw, waar wij ook bij willen huren. Alleen, als er zo'n slummerigheid als de openbare aanklager, als je dit eraan doet zitten, dan ga je toch wel eens geen fout. Of het nou een zegen is voor de mensheid of niet. Of we in de verdere toekomst ons moeten laten commanderen door een machine of niet. Als waarschuwing aan al die Bill Gates in de wereld, krijgt deze computer de ketel in. En daarmee zien wij dan weer terug waar wij vlak voor de vastenavond zien blijven hangen. Ik zou zeggen, nog nog maar uit en sloeg ik af. En flikker dat ding gauw de ketel in. Dat moet de ketel in. Ik hoop dat je allemaal een beetje in de spiegel hebt kunnen kijken en hebt kunnen zien dat er eigenlijk niet veel veranderd is in de wereld. Laten we dan vanavond maar eens gaat gewoon veranderen aan de vastelavond. En door die nieuwe liedjes gaan luisteren in de zaalvriendelijkheid. Ho, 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 ho. Niet zo vlot met het afsluiten van deze rechtszitting, want ik heb nog heel gaan op de rolstoel. Ik vind dat iedereen hier op de kleine ketel in moet. Wel, want allemaal maken ze zich schuldig aan de 24-uurs-economie. Allemaal hebben ze geen tijd meer voor verenigingen of voor andere zaken. En allemaal willen ze maar meer. En een tweede auto, en een tweede huis, en een tweede vakantie. En een tweede vrouw. Man, maak die toch niet zo druk. Dat moeten die toch zelf weten, als ze aan die onzin meedoen. Wat kan je toch de kier gewoon, meneer de advocaat? Laat dit openbare aanklager maar kletsen. De officier hier heeft toch het laatste woord. Dat meen ik ook. En daarom zou ik u allebei willen vragen niet zo tekeer te gaan. Als er geen ene tekeer gaat, dan ben ik dat. Je hebt maar te luisteren wat ik zeg.
En probeer me maar gaan niet tegen te spreken, want dan word ik giftig. Maar officier, dat zijn diezelfde woorden die ook een dictator zei. We verhangen nog nooit je. Openbare aanklager. Ik vind dat ze nooit wel even te wieg is. Gaan Thomas hetzelfde ketel in. En dan komt ze samen met die opgeschoten jeugd uit de 60er jaren. Dan later maar weer uit. En als ze zich netjes gedrukt, zijn wij dan te vingen in zijn vriendenkring. Duvels, dit duurt de laatste veel vanavond terug. En dan gewoon bij vierste. En ik met de fiets. Wij wil er dadelijk achterop. Dat zal wel. Daar zien we ook vanavond. Ik blijf huilen. Zo, Floort, ik heb nou een oors op die promotie. We zitten met een rukjesjoden. Ik zie dat er echt brand. Maar we hebben echt geen medelijden met onze openbare aanklager. We stellen de sollicitatie papieren. De sollicitatiepapieren kent geen alles en leven. Bij onze afgekocht, moet er weer goed kunnen zien voor een manier openbare aanklager. Oh, dan komt er een uit zichzelf. Dat hebben we ook nog nooit meegemaakt. Dames en heren, ik hoop dat je vanavond hebt kunnen genieten van een folklorisch stukje stijl, namelijk het ketergerecht. Je hoeft natuurlijk nooit direct naar huis te gaan. Je hebt het net al gehuurd in de zaalvriendenkring. Dan gaat het STV dadelijk verder met de vasteloven. En wel met het uitreiken van de nieuwe CD en worden liedjes live te gehuren werden gebracht. We nodigen u toch allemaal hartelijk vergroet en gaan nu aansluiten met ons stijler volkslied. Stijl is het zonste pleetje. Goede tekst. Dames en heren, ik wil ook namens de ketelers en ook namens de SCV van harte bedanken dat je hier bent geweest. En ik denk dat een applaus voor het gerecht nog wel een keer op zijn plaats is. Hier, het was geweldig. Ook mag ik natuurlijk niet vergeten te bedanken een man die vanavond voor de grimage gezorgd heeft. Dit is onze hoesgrimeur, Alex Seelen. Alex, dig ook van harte bedankt. En we hopen dat we toch op tegen een beroep mogen doen. En ik zal iedereen willen zeggen van, als je nog zin hebt, kom mij naar Zaalvriendenkring. Upload de nieuwe tegens van Barcelona, iets te gaan huren. En aan alles genuigden, oké,
Van harte bedankt dat je vanochtend hier was. Het was geweldig.